feliz meinta. Meinta bendicional para tour. Nós está awe de uma tradição de caiente de um programa interessante que nós vai brindar para awe relacionar com nossa seleção nacional. Então awe nós tem parte de número de peso junto com nós tem na primeiro lugar nosso ex-treinador de seleção nacional Remco Vicentini. Nós vamos conversar com ele riba com ele mirando o desenvolvimento de seleção com ele mira eu é que já com a Trinidad e a importância de nós vamos conversar com o Remco quando você praticamente tudo um adogo que forma parte de seleção de Corsau e mientras também nós estamos para quieto também riba é possível a seleção mas depois do programa nós temos Nathaniel Werleman também que nós vai intercambiar debater riba a possibilidade tango nós podemos mirar de alienação de Corsau com a Trinidad e Tobago. O mesmo para atender, outra coisa interessante, nós temos para botar caiente de uega, que é dependente, nós estamos para um break, diz nós estamos back. Vida te mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Vida te mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. E nós estamos aqui com a Caiente de Uega, nós acordamos de maneira sempre sintonizar nos tour, já não para ver na sonoramente, nós também tem tour tópico de deporte pabo, dus que é dependente da tour plataforma de extra para Caiente de Uega, programa de deporte com abo ami, nós tour gusta é Caiente de Uega. E maneira bisabo hoje, ora nós abre o programa, nós não tínhamos par de invitados interessantes, começando com o ex-treinador de nossa seleção nacional, que está Remco Vicentini. Remco, bom dia. Bom dia. Dankjewel. We gaan vandaag praten over selectie, een selectie dat u heel goed kent. Met name, u was de trainer voor vele jaren, vele dingen hebben we bereikt met u als bondscoach. Laten we zo beginnen. De nationale elftal staat om de WK staat om de hoek voor ons. Ja. Hoe voelt u als onze vroegere bondscoach, hoe voelt u eigenlijk dat die jongens het zo dichtbij hebben om de WK te bereiken? Nou, met name trots, hè, zoals iedereen is, denk ik. Want het is natuurlijk een unieke kans om het WK te halen. Zeker om het feit dat natuurlijk al de 3 grotere landen al geplaatst zijn. Maar zo het hele traject doorlopen is en je nu in die fase bent met 3 wedstrijden nog te spelen, waar je het eigenlijk in je eigen hand hebt, ja, dan is het natuurlijk, dan zit ik ook hier vol trots en voor Curaçao, voor de mensen en voor de spelers, voor de selectie uiteraard. Ja. U begon met deze traject. U was een van de eerste. We begonnen toen 2008, dat heeft u me net verteld, met de Nederlandse Antillen.
2011 met de Curaçaose nationaal elftal was eerst als assistent. Met en Bilgis was nog, hè, die Argentijnse coach, Argentijnse coach, bondscoach. Kluivert. Ja. U begon toen het niet zo rooskleurig eruit zag. Maar nu is het beter, kan het niet nu. Nou, maar ja, het was een fase, inderdaad, toen met Patrick Kluivert. En Patrick ging toen naar Paris Saint-Germain. Ja. En nou ja, toen werd ik doorgeschoven. Ja. En toen is het eigenlijk allemaal een beetje begonnen. En ja, je moet ook een beetje in die beginfase ja, het geluk hebben, hè, dat er ook alles mee zit, alles werkt. Maar ja, je kent natuurlijk de spelersgroep goed. Hè, dus nu zijn er ook jongens bij die in het begin er al waren. Hè, Ja. Dus dat familiaire, onder elkaar, weten wat je van elkaar verwacht. Ja, dat is natuurlijk heel goed als je iets wil opbouwen. En toen begon ik eigenlijk inderdaad ja, net voor het Caribisch kampioenschap. Ja. En toen werden we inderdaad in 2017 Caribisch kampioen. Nou, dat was natuurlijk ook een gevoel, Ja. wat het gevoel nu ook is. Hè? Dat heerst, hè? Je wil naar het WK en daar wil je alles voor doen. Ja. En dat gevoel heeft het land, heeft iedereen, dat heb ik ook. En het was toen destijds met de Caribbean Cup ook. Ja. En daarna... Ja. Want we begonnen met het traject, was Caribbean Cup ons doel. Daarna ging het naar Gold Cup. Ja. En nu is het eigenlijk Ja. de WK. Dus het ging langzamerhand groeien wat eigenlijk onze verwachtingen waren wat betreft onze nationale elftal. Ja, ik kan me nog heel goed herinneren, dat weet ik nog goed, met Jean Francisca. Ja. En je hebt het nu over doelen en die had er op een gegeven moment ook tegen mij van ja, ons doel is natuurlijk, ja, weet je wel, stappen gaan maken, maar ja, Caribisch kampioen worden. Ja. We waren daar toen ook heel dichtbij en ja, dat was onze eerste hele grote prijs. En ja, en toen kwam Jean ook weer. Het volgende doel was natuurlijk de Gold Cup. Nou, we kwalificeerden ons in 2017 voor de Gold Cup. En dat was een fantastische leerfase, vond ik. Want we speelden daar ook de eerste 3 wedstrijden. We verloren 3 wedstrijden in de pool met 2-0. Maar we hebben daar wel laten zien destijds dat we ook kansen konden creëren. Dat we ook iets in de pap te brokkelen hadden. Ja. En toen hebben we ook weer doorgezet naar 2019, naar de Gold Cup. Want ik zeg wel altijd zo, om ergens te komen, is denk ik niet het allermoeilijkste. Maar om te blijven of beter te worden, daar ging het om. En ik denk dat we dat vanaf 2017 naar de Gold Cup van 2019 uitstekend gedaan hebben. Ook weer met de spelers die nu ook natuurlijk een x-aantal nog bij zitten. En toen hebben we het eigenlijk weer omgedraaid. Die wedstrijden die we toen verloren hadden in 2017, hebben we weer relatief winnend afgesloten in 2019 met het volgende doel, de kwartfinale. Nou ja, dat was ook weer een doelstelling die je wilde hebben. Kijk, het meedoen is leuk, maar op een gegeven moment wil je natuurlijk ook meer. Ja. Nou ja, en toen kwam natuurlijk die wedstrijd tegen Amerika. Ja, ik was daar. Dat was... jammer genoeg hebben we verloren, maar dat was een topwedstrijd. Iedereen sprak daarnet na die wedstrijd niet over Verenigde Staten, maar over Curaçao. Ja, nou ja, dat was ook zo. Want het was een verrassing, maar ook weer geen verrassing. Want ik denk dat er een behoorlijke stabiliteit in de ploeg zat. En wij speelden onze wedstrijden tegen welk land het ook was, maar volgens een bepaalde speelwijze die bij de jongens heel grotendeels erin geslepen hebben. Ja. En dat heeft uiteindelijk tot een bepaald resultaat geleid. Ja. U zei daarnet over overwinning van vrijdag. Voor Dirk Advocaat vrijdag was u de enige man die Curaçao geleid heeft aan een overwinning over Jamaica. Finale van de Caribbean Cup 2017. Ja, nou ja, goed, dat was natuurlijk een fantastisch moment. Ja. Vooral omdat je daardoor ook Caribisch kampioen werd. Daarna hebben we natuurlijk Jamaica ook gehad in de Gold Cup. Gelijkspel, ja. Dan zit je natuurlijk op een ander platform. Dat is ook een bepaalde druk, maar je wil daar ook presteren. En daar maakten we eigenlijk die gelijkmaker met een fantastische goal van Gari. Maar aan de andere kant hebben we daar ook natuurlijk in de beginfase tegen Jamaica ook het nodige geluk gehad. Ze hebben ook goede kansen gehad, maar wij bleven wel heel stabiel en overeind en wisten waar we mee bezig waren. Wat uiteindelijk ook aan het einde van de wedstrijd leidde tot dat gelijke spel. En die wedstrijden hebben we toen ook gehad. Kan je nog wel herinneren tegen Honduras. Ja. Nou, en Honduras was ook de eerste helft
Dominant. En Elo Rome, die pakte geloof ik 380 ballen reddingen. Ja. Maar uiteindelijk een fantastisch doelpunt van Leandro Bacuna. Ja. Maar gewoon omdat we van elkaar wisten wat we deden. En wij krijgen altijd wel een kansje. En het geloof, dat was het belangrijkste. Het geloven in wat je doet. Ja. En dat straalden wij volgens mij ook uit. Dat kregen wij eigenlijk ook terug vanuit Amerika. Want er was ook een hele mooie vraag van hoeveel inwoners heeft Curaçao, vroegen ze mij. Ik zeg ja, 150.000. En toen zegt hij zo mooi, ja, we spelen hier in een stadion van 10.000 man. Nee, daar in Amerika van 100.000 man. Dus als je iedereen uitnodigt van Curaçao, dan speel je een thuiswedstrijd. Is dat de enige toeschouwer van Curaçao? Ja. Nee, nou ja, we waren wel wat toeschouwers, maar dat natuurlijk, het is een hele andere entourage. Ja. Kijk, en als je op jouw vraag terug te komen nu, Jamaica, ja, is gewoon een hele knappe prestatie. Want ik bedoel, de lat wordt iedere keer verlegd. En ook nu vind ik een hele knappe prestatie om het feit dat je... Nou, ik had een behoorlijke vaste groep toen. Daar heb je eigenlijk in die jaren de jongens ook weer bij elkaar. En nu heb je ook te maken dat er per FIFA-window ook wat andere jongens bijkomen. Precies. En en daar weer een eenheid van te maken en te behouden. Ja, dat heeft Dick Advocaat prima gedaan. Heel goed gedaan. U zei een paar namen en ik wou even praten over die namen. Met name Julian Gari en ik noem ook op Rochon van Eymen. Die waren in het begin, ze kwamen in het begin samen met u. Gari was een amateurspeler, Rochon was een jonge jongen die begon in zijn carrière daar in Duitsland. Ja. Maar nu zijn ze twee vaste waarden binnen de selectie. Ja. Hoe voelt u als u bijvoorbeeld die twee jongens bekijkt, hoe ze groeiden samen met de nationale elftal? Nou, wat het mooie is dat je daar nog steeds met elkaar over hebt. Kijk, Julian Gari is een fantastisch voorbeeld. Kijk, ik ging eigenlijk voor een andere speler kijken. En uiteindelijk valt hij op. Natuurlijk wist ik dat hij toen bij Kozakenboy speelde. En ik heb hem na die wedstrijd destijds, jou moet ik hebben. Ja, op zo'n manier ging het. Nou ja, hij heeft zijn tas ingepakt en hij ging met ons mee. Ja. Maar die heeft zich dusdanig ontwikkeld in al die jaren. Maar ook gewoon een pure jongen die gaat voor het elftal. Ja. Niemand is belangrijker dan, snap je dus. Ja. En je zag het ook vrijdag, hij speelde een enorm goede wedstrijd. Nou ja, bij mij heeft hij volgens mij eigenlijk alles gespeeld, denk ik. Maar gewoon ook op basis van karakter, inzicht. Ja. Ook op trainingen, ook in de beginfase waarin het voor hem nieuw was. Hij bracht ook, zeg maar, andere spelers in een ander level. Het is altijd heel... Ik zeg altijd zo, de 12e tot de 23e speler in de selectie zijn voor mij vaak de belangrijkste spelers. Waarom? Omdat die in principe de basiself, voor zover je het weet, voor een wedstrijd, na een wedstrijd moeten trainen. Kijk, en als jij een reservespeler bent of minder speelt, en je traint daardoor misschien ook iets minder, ja, dat heeft ook consequenties voor de wedstrijd, denk ik. En Julian Gari is daar een absoluut voorbeeld in. En zijn beloning heeft hij, vind ik persoonlijk, gehad in de kwartfinale. Of tenminste voor de kwartfinale in de Gold Cup tegen Jamaica. Ja. Toen Bacuna die bal aflegde. Ja. En hij hem weergeloos, dat doelpunt gaat nog de ronde over natuurlijk. Ja, altijd praten over dat. En Rosson ook, wat je net zei, Rosson van Eymen. Dat is ook eigenlijk hetzelfde verhaal. Altijd heel open en eerlijk communicatie met elkaar gehad. Ook dat hij alles voor wilde doen om in de eredivisie te gaan spelen. Maar ook alles wilde doen om een waarde te zijn voor de nationale ploeg. Maar die heeft zich ook op een bepaalde manier ontwikkeld. En ja, als je nou ziet waar hij toen stond en waar hij nu staat. Ja, is natuurlijk grote groei. Maar dat heeft ook natuurlijk te maken dat je constant bij zo'n selectie blijft. En leert van elkaar en accepteert van elkaar. Iets dat belangrijk is, de jongens praten telkens over dat de brotherhood, dus de familieverband binnen onze selectie. Ja. Hoe ontstond dat eigenlijk? Bracht u dat, de jongens, hoe ging het eigenlijk? Nee, het is niet zozeer dat ik dat gebracht had. Totaal niet, want dat was er min of meer al. Kijk, in 2007, toen we de Nederlandse Antillen nog waren, was Leen Looijen bondscoach. Nou, toen hadden we natuurlijk ook al de bus
En er was er ook altijd natuurlijk een bepaalde ritme wat er in de lichamen zit van de jongens. Hè? Er was er ook wel muziek, alleen alles wordt anders in het leven en alles wordt meer in het leven. En ook dit is uitgegroeid tot een plaatje wat bij ons paste. In 2017, 19 op de Gold Cup was het ook natuurlijk Bacuna met zijn grote muziekbox en iedereen erachteraan natuurlijk. Hè? Dus die sfeer is natuurlijk ontzettend belangrijk. In een elftal heb je dat niet, dan wordt het naar mijn mening heel moeilijk. Want je hebt toch te maken met het managen van 23 spelers of 24 spelers plus je staf. En daar moet een goede muziek in zitten. En wat je nu ziet, kijk, dat familiaire was natuurlijk toen ook al. Alleen alles hangt ook vaak af met prestaties. Als de prestaties goed zijn, dan heb je dat gevoel nog meer. Maar wat ik wel heel knap vind, ook in deze periode, ook als het wat minder gaat, blijft het één familie. Iedereen blijft bij elkaar. En ik ken dat gevoel vanaf 2017 ook niet anders. Toen was het ook natuurlijk zo. Ja. Een goede gesprek hebben we het over uw tijd in de selectie. Maar nós trabalha com break, ora nós trabalha, nós vai conversar com Remco Riba e Wega Chaui. Nós tem Trinidad e Tobago, que prospera de wega de intensidade maneira é Sunjaui. Nós vamos ver com Remco Vicentini, mas ainda conhecer a região de CONCACAF e conhecer, obviamente, nós selecionamos. Diz um break, então nós trabalha. Vida te mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, assim transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Vida te mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, assim transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. E nós também acabamos aqui em Caiente de Wega, mesmo mira, nós estamos junto com a Remco Vicentini, nosso ex-treinador de seleção nacional. Remco, vandaag, belangrijke wedstrijd. Vrijdag was belangrijk. Dit is eigenlijk belangrijk, want je moet eigenlijk op eerste plek blijven met een overwinning. Trinidad en Tobago, wat voor soort tegenstander hebben we vandaag? Nou ja, laten we vooropstellen dat elke wedstrijd belangrijk is geweest. Natuurlijk vanaf het begin van dit traject en van deze cyclus. Maar natuurlijk elke wedstrijd die daarop volgt is je belangrijkste wedstrijd. En je kunt niet meer terugkijken in die zin. Maar ja, je staat met 3 wedstrijden voor het kwalificeren voor naar een WK. En ja, hoe belangrijk is die wedstrijd? Ik denk dat het besef bij alle spelers enorm is. Ik bedoel, ik denk dat je niet eens een bespreking hoeft te houden. Als je weet waar je mee bezig bent en het gaat om winnen. Het gaat echt om winnen. En niks meer en niks minder. En ik denk dat dat besef er ook wel 120% is, hoor. Ja. En normaal gesproken,
eerste wedstrijd tegen Trinidad hebben we gelijk gespeeld in Trinidad en in Port of Spain. Was het een moeilijke wedstrijd voor ons? Ja, het veld was niet zo lekker om erop te spelen. De spelers hadden ook moeilijk met het regende 2 à 3 dagen voor die wedstrijd. Dus het was niet optimaal die situatie. Maar we hebben toch gelijk gespeeld. En iets dat Trinidad ook normaliter ook doet, is ze spelen echt op fysiek. Niet zozeer op techniek, zoals Jamaica of ons het kan doen, maar ze spelen op fysiek. Denkt u dat vandaag een moeilijke karwei wordt voor ons om tegen die tegenstander te spelen? Nou ja, laat me vooropstellen dat het weer, of het nou regent of het veld, nooit een excuus mag zijn voor een prestatie wat je neerlegt. Ook niet waar je ook speelt. Kijk, die eerste 2 wedstrijden, naar mijn mening, had je misschien bij Trinidad iets meer uit kunnen halen. Je hebt natuurlijk de eerste 20, 25 minuten daar fantastisch gespeeld. Maar je hebt de trekker daar niet over kunnen halen. Ja, en als je de intensiteit zag ook weer de afgelopen wedstrijd, zeker het eerste half uur. Ja, dat is natuurlijk fantastisch als je dat op de mat kan leggen. Maar ja, je praat over 2 keer 3 kwartier. Snap je? Kijk, maar de speelwijze die Trinidad hanteert en uit en thuis, denk ik dat het ook iets verschillend zou zijn. En ik moet eerlijk zeggen dat ik Trinidad, de thuiswedstrijd die ze gespeeld hebben met het gelijke spel, zeer afhoudend gespeeld hebben. In de zin van, Curaçao laten komen en vanuit die counter fysiek iets op de mat te leggen. En ik had verwacht dat ze iets hoger zouden spelen, iets meer druk zouden geven richting Curaçao. Maar ik denk dat het vandaag, of misschien wel iets anders kan zijn. Ja. Iemand die vandaag zeker weet in de wedstrijd zit, is Leandro Bacuna. Ja. Leandro Bacuna, nu aanvoerder van het nationaal elftal. U kende hem toen die tijd als bondscoach. Hoe belangrijk is Leandro Bacuna voor Curaçao, denkt u? Nou, heel belangrijk. Maar zoals elke speler heel belangrijk is. Alleen je hebt binnen een ploeg heb je een bepaalde hiërarchie. Ja. En kijk, met Leandro Bacuna, Jorginho kwam in mijn tijd, die kwam erbij. Maar dat is ook een jongen die met Eloy Room vanaf de beginfase erbij is geweest. Dus natuurlijk binnen zo'n groep heb je natuurlijk bepaalde overwicht van spelers. En daar moet je als jongere speler of jongens die er net bij komen, goed kijken, goed luisteren en bepaalde dingen met elkaar bewerkstelligen. Maar Leandro is natuurlijk wel een gangmaker in die zin. Dat bedoel ik ook gewoon, ook op trainingen, volle bak willen gaan. Verliezen kent hij niet. Dat wil gewoon een echte, en buiten het veld. Een strijder. Een strijder, 100%. En buiten het veld is het ook een jongen die gewoon aanvoelt bepaalde dingen die er moet gebeuren. En dat is hetzelfde als de dingen die we altijd gedaan hebben van een bus of van de muziek of whatever. Ja, dat is wel iets dat hij als eerste ook zou bewaken. Dus, en daarmee haal je ook je prestaties. Want je kunt wel heel veel dingen willen veranderen, maar het moet ook naar de mogelijkheden kunnen en naar de cultuur waar je in zit. En daar is onder andere Leandro natuurlijk heel erg belangrijk. Maar ja, zo heb je ook Jorginho, je hebt ook Eloy Room, je had ook Cuco Martina bij ons. Ja, zo kun je iedereen opnoemen. Maar wat het belangrijkste is, dat iedereen dezelfde neus heeft en in die trein zit. En in teamverband resultaat behalen. Ja. Sommige mensen hier op het eiland weten niet eigenlijk hoe groot de kansen zijn, hoe groot de podium zou zijn als we de WK behalen. U heeft het beproefd met de Gold Cup in de Verenigde Staten, wedstrijd tegen Argentinië. Ja. Dat is de top voor ons bijvoorbeeld. U heeft het beproefd. Een WK zou 10, 20, 30 keer groter zijn als we die podium behalen. Nou kijk, het voordeel is wel natuurlijk natuurlijk het podium is enorm, maar het is ook het hoogst haalbare wat je kunt halen als voetballer. Maar ook als land en ook als trainer en ook whatever. Dus ook dat
beseft denk ik wel iedereen, want iedereen is er ook mee bezig. En dat is ook logisch. Als je in deze fase zit van de strijd, met nog 3 wedstrijden te spelen, en we praten over 1,5 maand, dan kun je er wel of niet zijn. En dat voel je overal. Kijk, ik ben dag en nacht hier op straat, ik zit in die wijken, maar dat proef je bij de mensen. En in die tijd was het ook, als je voor een Gold Cup, en alleen de Gold Cup en een WK, ja, ik denk dat daar wel een verschil in zit qua entourage, beleving, ernaartoe, het werken daar naartoe. Dat is natuurlijk iets anders en het zou natuurlijk fantastisch zijn als je volgende maand al weet dat je op het WK zit. Dus dan heb je een heel mooi traject die je kunt uitstippelen naar dat WK, want dat is natuurlijk een podium waar je u tegen zegt. Ja, precies. Ja. Maar dat is ook voor het land, voor iedereen hier is dat heel erg belangrijk en mooi. En nogmaals, het is de kans die je nu hebt, die krijg je niet zo makkelijk meer. Ja, precies. Wat zijn nu voor u belangrijke punten vandaag die we eigenlijk moeten doen binnen het wedstrijd om de overwinning te boeken? Ja, ik denk dat je wel heel erg geconcentreerd moet zijn. Kijk, het publiek is hier fantastisch. Het volk, de mensen in het stadion. Ik zit er ook nog steeds om te genieten. Dat is altijd zo geweest. Ik denk dat je heel geconcentreerd moet zijn en je niet moet laten gaan door te denken van ja, we moeten heel snel dat doelpunt maken. Ik denk die kansen krijg je wel. En dat is denk ik wel een heel belangrijk punt. Je mindset, je focus. En nogmaals, de focus die is er ongetwijfeld bij elke speler. Maar je moet het spelletje denk ik vanavond ook heel goed gaan spelen. In de zin van, ja, kijk, zij willen graag achter de laatste linie van Curaçao komen met lopende mensen. Dus ze willen waarschijnlijk Curaçao laten komen. En vanuit die omschakeling daar willen komen. Nou, misschien moet je nu wel hun laten komen. Dat die ruimte in je rug, zeg maar, verkleind wordt naar het goal. Dus, maar ja, dat is iets voor een bondscoach om daarover na te denken en te doen. Maar je zult echt met dat plan heel, heel geconcentreerd moeten zijn. En die doelpunten, die vallen wel. Ja, zeker weten. Remco, voordat u eigenlijk weggaat, moeten we ook even praten over Fundación Vicentini en Van Straat naar Stadion, die mooie project die vorig jaar begon. Hoe gaat het met de Fundación Vicentini en ook die projecten Van Straat naar Stadion? Nou, Fundación, ja, dat is eigenlijk al richting de 20 jaar. Ja. Maar dat is natuurlijk heel mooi om hier mensen te kunnen helpen, van scholen, wijken, wie het ook nodig hebben. Met sociale projecten die wij draaien. Nou, maar ja, de Straat als Stadion, dat doen we nu 2 jaar. Ja. Dat is natuurlijk wel een leuke vraag wat je nu hebt, maar dat is precies waar het om gaat. Kijk, Jurien Gari begon bij Curaçao en die is uitgegroeid tot. Maar we hebben die gesprekken, heb ik nu ook met de wijkkinderen gehad. Van, je begint op straat, maar uiteindelijk wil je ook in zo'n vol stadion komen te spelen. Ja. Zoals we afgelopen keer hebben gezien tegen Jamaica. Dus ook bij die kinderen leeft dat enorm. Nou, we hebben die wedstrijdjes weer gespeeld en dan, het zijn hun idolen, ze zijn trots. Snap je? Dus als je het hebt over een stichting, dan kun je dit fantastisch verpakken in een leerproces voor de jongere jongens. Dus als je de kinderen alles met respect thuis, goed op school, ontbijten voordat je naar school gaat, want daar zijn we ook mee bezig, want zonder goede voeding, wij hebben als sporters ook goede voeding nodig, anders kun je niet presteren. Dus als je zonder goede voeding aan je schoollessen begint, na een uur ben je ook uitgeblust, zeg maar. Dus al die facetten komen terug bij Van Straat als Stadion. En als je dan ziet hoe ze met elkaar spelen, groot en klein, maar heel veel respect onderling af te dwingen. Ja, dat heeft er ook te maken met van oké, waar ben je mee bezig? Maar ook de kinderen daarin meenemen wat er gebeurt, in dit geval met de nationale ploeg. En wat kun je ervoor doen om ook zo'n traject te bewandelen? Niet met het idee dat je 100% in de nationale ploeg komt, maar je kunt wel dezelfde voorwaarden creëren dat de kinderen, zeg maar, het op school, het thuis, maar ook na school, op een leuke manier met iets bezig kunnen zijn. Oh, ik heb zelf met sommige van die leiders, die coaches gesproken. Die project heeft heel goede resultaten binnen de week. Ja. En sommige van die jongens, net zoals u zei, zeggen, ik ben Leandro Bacuna wanneer je speelt. Ik ben Juninho Bacuna, ik ben Eloy Romingo. Ja. Dus het doet
heel goede, het heeft een goede resultaat. Ja, kijk zeker, en zo gebeurt het ook. Maar ook wat ook heel mooi is, kijk, Marcelo Pisas, de keeper. Ja. Nou, dat was destijds ook, heb ik erbij gehaald als keeper bij de nationale ploeg. Hij is nou een streetcoach van de wijk Cascora. Dus het verhaal is, hij is ook begonnen op straat. En nu is hij streetcoach en hij gaat met die kinderen aan de gang via mijn stichting. Een lokale legende. Ja. Okay. Ja. Prima. Daar hebben we het gehad met Remco. Nog steeds een conversação muito interessante com o Remco. Vou para atender seu ponto de vista riba desenvolvimento, crescimento de uma seleção. Vou para atender também riba com ele também rewega jawe contra a Trinidad. Bem que papel na final também de sua fundação e também o qual está sendo com o projeto social, usando o deporte como instrumento para trazer aqui na nossa comunidade. Dank je Remco. We zien elkaar vanavond. Graag gedaan, zeker vanavond. Vanavond gaan we winnen. Hè? Ja. En dan gaat hij dansen dan. Ik maak een klein dansje, dat beloof ik jou. Oké. Remco, we hebben die opname, dus... Oké. Remco, dank je. Graag gedaan. We blijven in contact, zeker weten. Goed, graag gedaan. Is het Remco Vicentini? Awak je nog switch over, nog bij een break, nog back, nog bij debatir com Nathaniel Willerman. Quem tá salhungao, quem tá isso não tinha salhungao para nós ganhar de Jamaica. Back de Trinidad. Nós vamos para o back de pensar aqui. Break, Jesus way. Vida te mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Vida te mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. E nós temos back aqui o Messora e continuação do programa. Nós também entrando em contato agora aqui com Nathaniel Willerman de Holanda. Caminho nós também conversar sobre o Partido Jawe. O Partido Jawe partido muito importante. Maneira Remco avisa agora, cada partido, depois de ganhar partido importante, seguinte da viração mais importante. Nós temos que ganhar de Trinidad e Tobago para manter nos mesa na primeiro lugar. De nosso grupo, depois com nós na Jamaica está enfrentar Bermuda e com todo respeito para Bermuda, obviamente, não ganha um e tudo Costa Pinta, com Jamaica está ganhando, então nós não podemos perder nosso primeiro lugar, de caso que se empatar ou perder a contra a Trinidad. Vitória nós vamos buscar, para nós por sair de Porto Grande, ganhando de seleção de Trinidad e Tobago. Mas também, se você seguir nossa plataforma de Extra, riba Facebook, seguro, vou botar um comentário, por exemplo, o que você espera de seleção de Corsau, o que você mira a seleção de Corsau assim, e possivelmente, se você também vou pôr a alineação, se não sobra tempo no final do programa, nós passaremos algum de alineação que nós tenhamos em comentário. Mientras nós está pendente também para entrar em contato com Nathaniel
tem caso aqui, nós temos na linha também. Nathaniel, feliz dia, como está? Feliz dia, meu irmão. Feliz dia, nós estamos bom, nós estamos bom. Tu gosta do controle? Abrir? Sorry, me entendemos. Sim, nós temos. Nós vamos começar. Pia passava bisami, Locadia, me dá pedido de despesa. Locadia está enorme, nós temos tem delanteiro. Me desculpa. Ja, maar ja, toch. Ja, ik word een tikje logisch eigenlijk. Ik word een tikje logisch. Wat meer kon een selectie te ongando, wat meer kon een selectie met sterren winnen die land ik te want bala en to. Ja, lokaal die veel Gold Cup eigenlijk in momenten na kele drinta ding, wat meer ko ja, dat is hele triste echt para a seleção. Então, eu conto coisa importante para a seleção, eu conto coisa importante para o hunga dona mesmo também, de como pessoa. Ja, wat creëert toch een tikje rust, wat creëert toch een tikje zekerheid. Então, ja, uma docina. Quase tu coach que uma docina de na selectie sim. Coisa que eu vejo mostrar a mim, nossa papia era acaba, pero tá bom para 13 trobe. Nós estava da OPI compacto, OPI taticamente bom, para nos por essa que resultado aí. Sim. Nou ja, wat de meer gewoon ko, bomester dat hoopie rustig, bomester anto eigenlijk Jamaica dan doen ons hoopie chance. De Jamaica no abing buta pressie van ons. Jamaica waarde nos, laga doen nos initiatief. Anto ja, nos como selección atoma tour initiatieva die bouw op, de rustig, wees zorgvuldig. Met dingen doen ons saludo dan met tour nos middenvelders dan echt zo, nos middenvelders dan dat die wegen dan kom je dat echt hoop je content op zo toerende dat de keer een hero ball toerende keer een dan zo toerende keer als het ook was naar mes pero botem mirando staan in manier wa tiki botem mirando com kasi tour do of eigenlijk tour do dat echt een lado ding teamverband dus ja is het er lokaal dat necessário para wegen die Jamaica anto ja wegen bij bom anto ja wa kita die tene tem um nível assim, então awe não tá vir um tique mais difícil, porque você vai have com time que tá, ja, com tique mais bruto, dus de wegen assim, vamos dizer, hoop zorgvuldig, vamos dizer, hoop mais gefocust, dus met de spelen que nós vamos doen, tá de zorgvuldig e gefocust para awe, também nós temos bom resultado. Pois ele qual é o bisi, vai indo me sora para eu ver jawe. Esse também tá muito importante. Passou de com, nós tem wega awe, que nós tem rival, não também do nosso espaço. O wega também tá safe, não também usa física, para sacar o wega. Então, e não nós tem vai tá primeiro lugar. Hopi cauteloso que bala e nós me se ponga hopi disciplina a trobe. Passou se nós vai perde o bala, laga espaço abrir, nós pode ter problema. Não, de verdade, então o problema é vir coisa hopi grande passou. Eigenlijk bono de mag die perde weg aqui. Awaki botin tukos de momang, botin 3 weken na como meste awaki. Bogar 3 weken na aqui bot bij mundial. Dus weken na sin kita met weken na ko botin ko trata na pur die domina bo emotion também. Nós te querer também, dus mi mesta met te querer, met te verwacht ko Trinidad bij unga bruto. Dus bota pressie, also não também lo que algo. Pero, se eu não assim, nós mesmos estamos profissional genoeg om ons te rusten. En maak gebruik die ruimte nam te brengen in Oritambe. Zo, mesmo coisa que nós fazemos de Jamaica, dat die ruimte nam de começamento de wega, dat die op die ruimte, nós dat die rust, nós que da rusten, en toen zorgen we ons ding 1-0 voor. Dus
E coi também por passar, awe também coi por passar. Dus, que da rust. Ik weet dat echt algo que me que para seleção também com saco com não tenho que da rust. Não que da rust echt waar, a seleção que nós tínhamos aqui, tinha uma dona, tudo é uma dona que nós tínhamos. Nós não temos uma mal seleção, nós temos uma das beste seleções, mas nós temos que da rust, então nós temos que da concentrar. Tem escubo, pero mi tá na abre chance awe. Abre tá começar. Ok. Trabo alineação para awe. Awe, kijk, ayer we samen hier bij pensar. Então, liberdade não vai pensar. Liberdade não vai pensar, então, me mind como trainer de casa, a começar a treinar, mas começa a pensar certa coisa, mas visa fala, ok, portanto, nós não mestramos com drie verdedigers. Portanto, nós porque doen nós pomos filho de drie, pero mas vai pensar e uma visa fala, ok, Gary on hopi bom. Gary on hopi bom, dus mim não mira motivo para me sacar Gary. Lo qual se como te mira aqui, que porta possibilidade, que Bazur drenta e wega, Bazur não mestre bem aqui, riba central de verdediging. Bazur por drenta de wega aqui, então vai linha mais dilante, also Gary a mostra e o bispo também a mostra que não pode ter para trás, com sólido, então a bola não vai perder zomaar. Dus se botar voetballende speler, meneer Bazur, que também por soro para botar e balbezit, mas tanto de boega, pero riba linha tiki mais verder, que linha middenveld, que linha que tiki mais não mais importante, pero que porta tiki mais importante, e não vai verleg spel. Se botar dopa de Bazur, que não também. O bubuta inang, então o saco e bala te chega inang também, riba hopi rusta. Tinha começa a pensar para o as ali maneira van, ok, nós temos aqui a possibilidade para botar Bazur riba middenveld. Se botar Bazur também riba middenveld, coisa que nós podemos fazer aqui com a seleção aqui, tijdens die ewega, por cambio de tática e vai drie verdedigers toch passou Bazur por Bintu Maebala, Gary com o Bispo por Halo, tique mais brei, Sambo, me daquele Floranos também estar toch weer. Halo, tique by mais arriba, então vou por Rondona, Trinidad, também de balbezet assim. Dus com Bazur riba middenveld, vou ter duas opções que vou por praticar ding e wega. Dus mim como trainer, eu me começa a pensar assim, né? Eu me começa a pensar em mobilidade, eu estou coisa que vou por em que de wega, então é por sair hopi mais melhor também. Bom, interessante. A mim vai papel com o de ami. Me tá querer que obviamente Rome de gol, Samba mostra o sólido, me tá querer com o rex-back. O Bispo, tranquilo, mostra seu nível, dentro central, junto com o Gary, me tem que ter Gary, o qual ele mostra, seguro. Então, linksback, de acordo com o Florent. Então, de volante, vacuna grande, de 6, seguro, sem dúvida. Então, aqui na conta bem, nós temos Baiwak. Eigenlijk gewoon aan de wijze. Kunnen ze zakken voor, man? Kunnen ze zakken voor? Guarda no. A mim, lo qual conveniência mostrar então merece de tá titular ao outro vez. Então, Tilanti, não me lembro, pero me tá explicando de como é bisa. Juninho também tem rol. A mim bisa assim aqui. Hopi interessante ave. Mas o mita quer é também uma hopi cerca de Locadia. Então, eu vou botar que daqui puesto mais
me te quere, e puesto que também para seja Kenji Sonche. Depende com Sonche tá. Esse aí também é importante. Ok. Um Sonche Não, tá. kijk, sowieso me dá Sonche tá. Então, me te quere Sonche. Chulta de batalha, então me te quere. Portanto, me devo surpreender com nós também. Foi comissamento. Não, kijk, a mim te querer 100%. Se Sonche não tem dolor, Sonche donga linksbuiten gewoon. Dat is jouw linksbuiten. Dus se Sonche não falta nada, Sonche donga linksbuiten. Yeah. Locadia, se Locadia não falta nada, se Locadia por dois weken atrás de outro passou. Toch, nós temos que ser eerlijk. Het is ons spits, ons mester. Pero não está então 100% fit. Mês que mais fit para nossa seleção, passou feito Locadia para spits que está upi mais milhão para nossa seleção. Op rechtsbuiten, me te querer que se não tem nada aan de hand com nós, passou maneira a compreender se man passada tem tigre pentes hier en daar. Se não tem nada. Abrir? Sim, ela sente dolor depois o que acerta. Juist. Dus se não tem nada echt aan de hand com nós, me dá que a chega momento para nós estar. Então, riba middenveld. Bono também começar com Basur se está muito feito genoeg. Bono também começar com ele, passou bom middenveld não a mostrar malo contra de Jamaica. Pero me te quero com riba middenveld me te quero com Basur também maak so re-entree aan. Sim, me também dá em Cuba, passou a ele qual me explica de Juninho, tá assim que de coisa vai ter um rol interessante. Passou normalmente não bisa 10, então é 10. Pero maneira Juninho bisa se cami mês no programa aqui. E nota, está sendo isso mês mais meu como box. Pero mirando com conveniência com o mantei, e mês tunginam. Kiko, e nota é dias tradicional. Com arme wega, etc. Pero coisa assim, é remate para gol. Qual está algo nos mestre. Então, consequentemente, ore, então quer declarar a oportunidade de estar mais cerca de Locadia. Com certa hora, durante o wega, porque era 4-4-2 nós estamos ganhando. Então quer essa declarar como sotaque para estar mais seca de Locadia e mais seca para notar gol. Ok, pero eu botamanda, dus demo opstelling eu botamanda Sonche bij linker middenvelder eu. Sim. Esse é a minha querer, tu passa. Se não começar a cultura de Jesus a nossa papia. Ja, kijk, Jesus, nós aqui é Jesus tá. Sabe que tá gewoon nós com nosso pensamento na nós tá gewoon bezig dat die nós tá bezig dat papel local que nós tá pensa dus sowieso tá dexa é Jesus kijk a mim tem uma pergunta para você me deu uma pergunta para você se Basur trenta bij de wega me dá quero que você eens comigo Basur para middenveld tá tiki mais milhão para a seleção aqui com Basur tem verdediging. Basur Wie sabe se aqui? Pergunta. Bom, a ver se. Basur tem middenveld. Quem está é jogador o Abadanha o MS30 middenveld. Porque depende com o Wega tá também. Ok, namo cenário. Se nós está atrás trempang, então o bal verlies tem volante,
mita saca seja Juninho of Comenes. Paso eta opi mais bal vast, Leandro também do bal vast, mita preferir de arma volante com dois, você Juninho of Livano, não dois. Me sabe como é que me Sim, não, mas como é que vou comer, pero está ali, mané, se nós está para trás de lá, se nós cai atrás dentro em pan, Juninho tem mais tanto dreiging, mas nem o mesmo que isso, tem mais dreiging na correto. Yes. A mim não sabe Juninho, a mim não sabe Livano Eori, anche su gol da boto, hobby bom gol, bom tirar, pero op basis van de type spelers, en op basis van de mensen die goal, botei com Bazur, botei Leandro Cava, com Juninho erbij, com o Ori, e porta tique mais aanvallender, pas o Bazur também tem. Me daqui que você tem tique mais, uma opção tique mais sim, tá seja Leandro, tá seja, sorry, Juninho of Livano. Pero me tá como de ponto, tá make sense também. Sim, dus, ja, kijk, aqui, aí go ora gewoon para nos bijpen, meu irmão. Aí go ora para nos bijpen. Ik kan me meestal como se sente spanning. Me tá opi, contento com o Corsau aí leu assim aqui. Então, é chance que o Corsau tinha aqui. Então, chance que nós não dabei ganha, mas opi fácil. Dus, yes. alsjeblieft, tu rende. Apoiar Corsau, tu rende apoiar Corsau, tu runga do, ser de focus, tu rende te agrada no stadion, então, bampe gewoon, nós podemos discutir, nós podemos debater, nós podemos tu cos, pero eigenlijk te runga do aqui, tu runga do aqui, tu re 23 runga do aqui, nos meses de nan, então, tá de apoiar nan tour gewoon numa. Sim, a mim 100%. Independientemente de quem começar como titular de bases, costa seguro. Nós temos um bom banco. Nós não mencionamos hoje, seja quem começar a banda, vou por exemplo, Antonese a banda. Vamos com o gol contra a Canadá em Gold Cup. Botin, como vai vir Kenji, que te ajuda. Seguro é parte defensivo, que tem bom gol para nós. Se você opta pela basura do banco, basura também é tremendo jogador. Vê? Boti Arjani também, com a aqui tá o bom base. Está crescendo o opi. Desse rumbo novo que ele foi em Engeland, é o opi bom base que aí não. Felicidade também. Mas nem me compreender também tem promessa man na mira outro tipo de Arjani na training também. Exatamente. Um tique mais bravo, um tique mais antes, dus assim também, então jong tá, pero dia anos o chance também, e também lo guarda também, dus nós temos banco opi bom, nós temos seleção opi bom, nós porta opi contento de ver seleção que nós temos agora. Então a Castaneira também, com os trader também. O advogado sempre quer dizer e sempre deliver também o advogado também. Também bom super shop. 100%. Nós temos arma. Casaneiro também mostrava rumbo para chega caminhando no estado aqui. Ele mostrava que é um jogador que está indo gol. Talvez ele tinha opi fanático também está entrando para o toque. Local de tongando aqui, é maneira que o local de tongando tem toque, opi fanático que está entrando para Castaneiro. Castaneiro também mostra que é spets que está ready, é spets que também está certo, é spets que também está lié, é spets, pero é spets que de rumo para chegar aqui não, ele ainda só deu 3 gols não, dus importante, juist. Aan het einde van de dag, ja, spits tem um gol também sim. Dus niet mais que com minhas eens, niet mais que com minhas também eens com o local de tongando, de maneira que o local de tongando, pero chega momento também que, ja, o local de também tem um gol.
no mes está hasta ali maneira que já botar sendo e coque para o time, então e coque solta e novo para o time. O time aqui mas é coque, pero então mais. Dus Inang da warato. Inang, o pena to como desse. Locadia, nós temos fute mais. Passou um ano não pode comer se não tem comida. Um delantero um pinca gol se não é suficiente passe para gol. Então, sei me que vou poder compreender, me também que para Locadia reinventar net. Pero se vou contribuir man é o ministro de bala que lá durante o jogo de Jamaica. Ou bebia lomba com gol. Contra para gol de tonga. E parte me porta opi em Cuba, e parte me porta opi em Cuba, pero James também nós temos que gostar de maneira von se local de conto tiki mais feito, local de com por zak in by riba middenveld, anto soro também puedo de 16 or nos besteden de 16. Minuto bisa com a walkie van ja, e coita local que tem quase, pero ja, se é local de um tiki mais feito e porta assim com tiki mais tanto sim. Pero se é assim com também nos temos vote mais tanto. E não me tô opi em escubo sim. Seguro. Primeiro vai nat. Conta de Rotterdam, com o Cabo Verde, sou fanático não. Uau, meu irmão, uau, ayer Rotterdam era na candela, staat na candela, vuurwerk. Wat hopi douche ene na kia passa. Mesa bedar hopi contento para não passou. Ene na kia Cabrediaanse mensen wat ene na hopi douche, ene na hopi gezellig, ene na hopi openhartig. Não gosta não bebida não, pero nanta junto sempre nanta junto. Então, ja, door como mira com não a chega mundial aqui. Me culpa como se quis que mais tanto para o também chega. Então, a aqui, door com nos tour, a leef mee com nan tour também o que também está leef mee com nós. Dus, nota, anti-ano so, na Holanda te ready para o chega mundial. Tá, tour rende, Cabo Verde, Suriname, tour rende te ready para o também assim local com Cabo Verde a ser. Não, o great, para mim, Biana chega mundial. É país africano de mais chiquinho para o mundial. Agora que o Corsauti chega para vir país de mais chiquinho na história para o mundial. Nat, obrigado. Nós estamos dependendo para ver a chave. Bom, danke meu irmão, danke extra, danke turendo que está assim como possível. Éxito ave, éxito. Yes. Bampe. Yes. Esse aí estava da Nathaniel também. Mas, nós temos um parente para reaccionar. Riba e comentário de programa. Nós estamos a reaccionar, na botar um comentário para que eu veja já. Nós estamos para que riba não promete conhecer o programa já. Riba aqui quando nós está pensa de partido já. Obviamente, caminho nós está enfrentar a seleção de Trinidad e Tobago. Mas aqui nós temos para reaccionar aqui. Botin Mel Hert está começando com Rome, tem Gol Sambo, Gary, Obispo, Gubernete em defesa, e dois vacunas na conveniência de volante, Sonche, nós temos colocado em ataque. Botin Hector Rafael está começando com Rome, tem Gol Sambo, Van Eima, Obispo, Gubernete em defesa, nós temos conveniência com Leandro e Sonche de volante, então Juninho, vacuna colocado um pouco mais avançado aqui como dois delanteiros na Hector tem quase bem como eu pensei Diomery Guzmán de Viceta começar com a mesma alinhação com a contra Jamaica. Então, bastante interessante essa aqui nossa reação de nós ainda não conhecemos durante a transição de AWE. Vamos para mira essa aqui é a intenção do programa o interativo invitado, debate, riba tópico não está relevante, dia que obviamente nada mais relevante com nossa seleção nacional e obviamente intercâmbio cubo, pessoal também está esse programa aqui grande, caiente de wega teipa queda e caiente de wega teipa
trazer dinamismo e coisa nova para o deporte aqui na Corsão. Queda pendiente, Aue, se podemos carte, wapa botei e a sonido da Cueva de Pantera Negra, 7 horas da noite, Corsão contra Trindade e Tobago para a Liga de Classificação para o Mundial. Nós estamos até amanhã, com o poder de Deus.